Slaap. Ook flauw. Ik ga even buiten wat gaan slapen. Jullie zijn ook dom. Ja. En dan valt ze lekker op. Hé? Toch lekker zien. Nee, ik ga nou iedere dag al naar buiten. Leuk joh. Alleen het blijft iedere weer en dat is vervelend. Wat is dat voor eten? Dat is Proplan. Brokjes geweest. Zij hebben nog geweest, die anderen hebben al gewoon. Oh. Kijk, en dat heeft ze iedere keer en dan gaat ze willen. Want dat zit er bij die deksel. Oh nee, dat is alweer de knie hoor. Mevrouw.